Ik denk wel dat kernenergie een vorm van rentmeesterschap kan zijn, maar de discussie over het afval, die blijft natuurlijk. Afgelopen week werd er binnen de Europese Unie flink gediscussieerd over kernenergie. Kan je dat zien als een duurzame energiebron? Ja, kernenergie is een duurzame energiebron. Nee, kernenergie is op dit moment geen duurzame oplossing. Of moeten we juist volop inzetten op wind en zonne-energie om alle klimaatdoelen te halen? Duurzaamheid is eigenlijk een relatief begrip, omdat bij alle energiebronnen die we gebruiken breng je wel iets van schade aan de natuur. Maar bij kernenergie is dat niet tijdens het proces zelf. Er worden geen schadelijke stoffen uitgestoten zoals broeikasgassen of fijnstof. Dus wat dat betreft is kernenergie ontzettend schoon. Als je duurzaam zou definiëren als het is onuitputtelijk, dan is kernenergie ook geen duurzame bron. Want uranium is er een beperkte voorraad van. Het is wel zo dat de splijtstoffen die je nodig hebt, die zijn nog in zeer ruime mate voorradig. En het winnen daarvan is ook niet al te schadelijk voor de omgeving waar het gewonnen wordt. Dus wat dat betreft is dat wel een negatief aspect, maar geen heel zwaarwegend punt. Wat zijn de voordelen? Het grote voordeel van kernenergie is dat er tijdens het proces geen CO2 vrijkomt. En dat betekent dat kernenergie niet bijdraagt aan de opwarming van de aarde. Sommige mensen die zeggen dat kernenergie CO2-vrij te produceren is, maakt het dat niet juist een hele duurzame bron? Ja, daar kun je hele analyses op loslaten. Je moet ook de uraniumwinning meenemen en de verwerking en de bouw. Er zit heel veel beton in. Beton is een vrij CO2-intensieve grondstof. Zo'n centrale moet een vliegtuigimpact kunnen weerstaan. Dus dat is een enorme hoeveelheid beton. Dus als je dat doorrekent, kom je ook... Ja, ik durf wel te twijfelen of dat echt waar is. Dat het is sowieso niet CO2-neutraal. Alleen of het meer of minder is dan windenergie, dat durf ik zo niet te zeggen. Maar in vergelijking daarmee heeft kernenergie het voordeel dat het heel weinig ruimte inneemt. Maar zonne-energie kan ook prima op andere manieren. Hè? Dat je zonnepanelen in het landschap neerlegt op prima boerengrond of bouwgrond. Dat is eigenlijk zonde van de panelen. Hey, daar kun je prima op bedrijfsdaken, op daken van huizen, wat je trouwens ook al heel veel ziet, ze neerleggen. Dus ik snap inderdaad die weerstand tegen die grote parken die gebouwd worden. En ik denk ook dat dat niet de beste manier is om zonne-energie neer te leggen. Waarom is windenergie dan beter dan kernenergie, ondanks dat er ook weerstand tegen is? Ja, het is in principe een bron die schoon opwekt, met weinig hinder voor de omgeving. Bij ongelukken, soms breekt er wel eens een wiek af, maar dat is het wel. Het is niet dat je gevaarlijk afval hebt dat tot in lengte van jaren actief blijft en waar je wat mee moet. Er ontstaat wel een enorme berg met radioactief afval. Is dat niet gevaarlijk? Het is gevaarlijk afval, dus je moet het goed opslaan. Maar de middelen zijn er om dat ook echt goed en veilig te doen. Het grote nadeel van kernenergie is dat het heel slecht regelbaar is. Dus het is een bron die vooral op constant vermogen moet leveren. En je ziet juist bij een toename van bronnen als zon en wind dat je behoefte hebt aan regelbare energiebronnen. En dat is kernenergie. Het kan, in theorie kan het, maar dat kost je gewoon geld. En de centrale is al een van de duurste manieren om energie op te wekken. En er wordt alleen maar duurder van. Kerncentrales zijn tot zekere hoogte schakelbaar. En daarom kun je er ook wel voor zorgen dat bijvoorbeeld op het moment dat iedereen thuis de verwarming aanzet 's avonds, de hoeveelheid elektriciteit die je opwekt groter wordt. Het is inderdaad wel zo dat iedere fluctuatie die je bij windenergie en zonne-energie hebt, je niet direct kunt opvangen. Maar over het algemeen is kernenergie dus wel een stabiliserende factor. Is kernenergie een goede vorm van rentmeesterschap? Ik vind dat een hele lastige vraag, omdat ik vind het sowieso een goede vorm van rentmeesterschap als we onze energievoorziening klimaatneutraal maken. De beste vorm van rentmeesterschap is eigenlijk om geen energie te gebruiken die je niet nodig hebt. Dus om wat luxe weg te laten om op die manier geen energie te verbruiken. Wat mij betreft is dat staan wind en zon daar voorop. Ik denk wel dat kernenergie een vorm van rentmeesterschap kan zijn, maar de discussie over het afval, die blijft natuurlijk. En afval dat 100.000 jaar actief blijft, waar volgende generaties last van kunnen hebben. Ik vind dat wel een lastig item bij kernenergie. Is kernenergie niet juist een lange termijn oplossing waarmee we de klimaatdoelen van 2050 kunnen gaan halen? Ik zou het niet per se hoeven gokken op kernenergie voor 2050. Ik denk dat er ook zon en wind daar een grote rol in kunnen spelen. En wellicht ook nog nieuwe vormen van opwekking die we nu nog niet in beeld hebben. Het bouwen van een goede grote kernreactor kost ongeveer 10 jaar. En momenteel willen we in 2050 dat alle elektriciteitsopwekking
duurzaam verloopt. Dus als we nu beginnen met bouwen, hebben we zeker nog 20 jaar plezier van kerncentrales om bij te dragen aan het behalen van de klimaatdoelen. Wat vind jij? Is kernenergie de duurzame oplossing voor de toekomst of juist niet? Laat je reactie achter onder deze video en vergeet je niet te abonneren op ons kanaal.